We halen de exit poll er weer bij. Tot aan 9 uur is nu dus geteld. Een update dus. Laten we even kijken. De VVD gaat van 19,6 naar 15,8. Een 3,8% verlies. PvdA 17,3 in 2011 gaat naar 10%. Is een verlies van 7,3. CDA dan van 14,1 naar 15,5. Winst 1,4%. De PVV gaat van 12,4 naar 10,8. Een verlies van zo'n 1,5%. De SP gaat van 10,5 naar 12,3. Kleine 2% winst voor die partij. De Democraten gaan van 8,4 naar maar liefst 12,3%. Kleine winst of een winst van zo'n 4%. GroenLinks dan 6,3 in 2011, nu 6,1. Klein verliesje, 0,2%. ChristenUnie SGP, 6% in 2011, nu 7,1. Dus dat is een winst van zo'n 1%. 50PLUS krijgt er ook wel bij, kleine 1%, gaat naar 3,1%. Partij voor de Dieren komt uit op 3,5, een winst van zo'n 1,5%. En dan kijken we nog naar de OSF. Nou, die verdubbelt zowat in percentage, gaat naar 3,4%. Maar dan willen we natuurlijk weten, wat voor gevolgen heeft het allemaal voor de zetelverdeling in de Eerste Kamer. Met als aantekening dat het uiteindelijk ook nog wel wat kan verschillen van de einduitslag. Laten we eens even gaan kijken. VVD op dit moment 16 zetels. Komt nu uit op 12 zetels, verlies van 4 zetels. PvdA, fors verlies, 6 zetels eraf, van 14 naar 8 zetels. CDA krijgt er een zetel bij, gaat naar 12 zetels. De PVV verliest 2 zetels, gaat van 10 naar 8. De SP krijgt er 2 zetels bij, gaat van 8 naar 10. D66 krijgt er 5 zetels bij, gaat van 5 naar 10. GroenLinks houdt 5 zetels. ChristenUnie SGP komt ook op 5 zetels uit, heeft er 2 zetels bij gekregen. 50PLUS krijgt er ook maar liefst 1 zetel bij, komt uit op 2 zetels. Geldt ook voor Partij voor de Dieren. En OSF blijft op 1 zetel staan. Dan zien we dat de PVV ten opzichte van de exit poll van 9 uur er 1 zetel minder heeft. En die zetel is naar D66 gegaan, een verdubbeling van de zetels daar. Dus je kunt zeggen, D66 doet het heel goed. PvdA, fors verlies en nog steeds een nek-aan-nek race van de VVD en CDA. Fors verlies voor de coalitie in Den Haag volgens de eerste prognose. En daardoor kan de Eerste Kamer, want Provinciale Statenleden, u weet het, die kiezen Eerste Kamerleden, het wel eens heel erg moeilijk krijgen, die coalitie in de Eerste Kamer. Jean van Hoof, misschien wel moeilijker dan gedacht, niet? Nou ja, heel moeilijk, want als je even de zetels bij elkaar optelt van deze exit poll van PvdA, VVD en de 3 gedoogpartijen, dan kom je op 35 van de 75 Eerste Kamerzetels. En dat is dus echt ver van een meerderheid. Het zal dus heel moeilijk worden voor het kabinet Rutte. Nog een ander punt op basis van deze cijfers. Zouden er in ieder geval 3 Limburgse Eerste Kamerleden komen. André Postema van de Partij voor de Arbeid die blijft. Ria Oomen van zou er voor het CDA inkomen. Dan hebben we nog Gon van Strien van de PVV. Die komt er wellicht ook in, maar de PVV heeft nog niet bekendgemaakt wie zij op die lijst wil hebben. En dan is er nog een derde Kamerlid, Petra Stine van D66, die zou op basis van deze uitslag ook in de Eerste Kamer komen.